De bewolking breidt zich langzaam uit naar het zuidoosten en het wordt 2 tot 8 graden. Ook morgen grijs met in de middag regen. Het wordt dan 7 tot 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, de laatste Noorderwien van dit jaar. Tak hem ik direct mooi, hè? Maar we vieren toch even een muzikaal feestje. Maar geen lange interviews, geen lange bespiegelingen hoe het hier. Nee, zo volle mogelijk live muziek onderhoor met Grits en Grieze, Ralf de Jong, De Nits en nog volle meer. Graag dadelijk. Bij Autoland van den Brug knallen we hieruit met het allerbeste voor je deal. Met de decemberdeals profiteer je LCD van extra spectaculaire voor je aanbiedings op een nieuwe Volkswagen, Audi, Seat of Skoda. Bezoek je een van de vestigings of van denbrug.nl en profiteer je van echt de laatste deals van dit jaar. Jongens en meisjes, kom deze kerstvakantie schaatsen tussen de treinen. Met Koek en Zopie, live muziek en nog veel meer. Winterstation. Bijna elke dag tot 7 uur in het Spoorwegmuseum. Kaarten op spoorwegmuseum.nl. Een vraag van VGZ. Weet jij hoeveel Nederlanders actief zijn als mantelzorger? 15%. Dat is meer dan 2 miljoen. En die hebben allemaal wel eens een adempauze nodig. Daarom kan een vergoeding van professionele hulp die jou even vervangt heel zinnig zijn. Kijk op vgz.nl/mantelzorg. We helpen je graag. VGZ, met hart voor zinnige zorg. Het is sale bij IKEA. Met meer dan 30% korting op heel veel artikelen. Dus misschien ook wel op die ene mooie met dat handige, leuke... Juist. Kom dus snel naar de winkel of IKEA.nl. IKEA bezorgt al vanaf €2,99. Wauw. De actie loopt nog tot en met 6 januari. Oh, en check meteen even of je collectieve korting krijgt op vgz.nl/collectief. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Woldega, bij Kabega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. De laatste van dit jaar en we vieren hier het echt een muzikaal feestje. Net te lang praten, net al te volle beschouwingen hoe 2018 en 2019 het jaar wat commercieel, maar zo volle mogelijk live muziek. De domme is, maar ik wil toch even een aantal mensen achter de bar. Welkom hier, Regina, hoe is het met jou? Ja, wel goed, hè? Ja, prima. Ik ga een prachtig hier doen, maar we zullen er net te lang over Emil, je zei dus ook. Ik ben van live muziek, joh. Nou, dan gaan we gewoon live. Ja? Ja, dus als je hem op Facebook nog wat zien wil, ik ben zo nou dan even live. Backstage live. Nou ja, Regina erbij. Het droege was hier, leuk publiek. Let je mee wie jij dat trouwens? Hey, ja, hartstikke mooi. Al hier optredens, een heel soort mensen hier uit Friesland komen deel met Ralf de Jong, De Nits hebben we nog, maar Jan de Vries, Sido Martens, ik nog wel even trok in. En ik ben blij dat Grits en Grieze er binnen. En die gaan Ali en Tommy bij hun. Ja, dat is... Hoe zit dit? Nou, we doen een project met Ali en Tommy. Ja. Vertel. Nou, wij doeken emotioneel in de country. Ah. Ja. Er is niks mis mee. Omdat het zo mooi is. Ja, een mooie zang en ja, we hebben mooie nummers uitzocht. En we zullen er morgen een lied voorproken van Jan, van dat programma. En dat is in Theatertuin in Ries, in het Skorken. En er komt een soort oudiersconcert? Ja, zoiets is het wel. Eigenlijk is het al een tweede jaar op rij dat we zoiets doen.
En dit hier doen we het met Ali en Tommy. En morgen nog meer ook, hè? Er komen nog meer muzikanten. Ja, Karel en Vincent, waar wij al eerder maar spelen, die ben ik. Ja, Mooi vind. Vincent doet dit maar ik mooi aan dit project. Koeien het net, maar morgen is er wel. Al die mooie country noemen ze de Oude Doors? Of hoe zit het eigenlijk? Of ik naar je noem eens? Van alles wat? Vooral een soort oude nummers wel. Ja. Echte country liefhebbers. Ja, absoluut. Was de Busk in ieder geval miljoen? Ja, goed hè? Ja. Waar begin je mee? Four Strong Winds. Hoe maak je het? Grits en Gries en Ali en Tommy, zoiets? Ja, dat is leuk toch? We praten straks nog even over het ooit eerste concert dat ze jou met je al. Dat wordt een groot muzikaal feest. Maar nou eerst live in Noorderwien. To Alberta, weather's good there in the fall. I got some friends that I could go to working for. Still I wish you'd change your mind if I ask you one more time. But we've been through this 100 times or more. For strong winds that blow lonely, 7 seas that run high, all those things that don't change come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. If I get there before the snow flies, and if things are looking good, you can meet me if I send you down a fair. But by then it would be winter, not too much for you to do. But the wind sure can blow cold way out there. Strong winds that blow lonely, 7 seas that run high, all those things that don't change come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Strong winds that blow lonely, 7 seas that run high, all those things that don't change come what may. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Look for you if I'm ever back this way. If the good times are all gone, then I'm bound for moving on. I look for you if I'm ever back this way. Dankjewel. Het volgende versje heet I'll Never Will Marry.
They say that love's a gentle thing, but it's only brought me pain. For the only man I ever loved has gone on the morning train. I never will marry. I'll be no man's wife. I expect to live single all the days of my life. Well, the train pulled out, the whistle blew, with a lone and lonesome moon. He's gone like the morning dew, and left me all alone. I never will marry. I'll be no man's wife. I expect to live single all the days of my life. Well, there's many a change in the winter wind, and a change in a cloud's design. There's many a change in a young man's heart, but never a change in mine. I never will marry. I'll be no man's wife. I expect to live single all the days of my life. Dankjewel. Dan gaan we naar Louisiana. Oh, Mary took to running with a traveling man, left her mama crying with her head in her hands. Such a sad case, so broken hearted. She say, Mama, gotta go, gotta get out of here, gotta get out of town, tired of hanging around, gotta roll on between the ditches. It's just an ordinary story about the way things go, round and around, nobody knows, 'cause the highway rolls on forever. Oh, that old highway rolls on forever. But she never would have done it, she hadn't got drunk, she hadn't started running with a traveling man, she hadn't started taking those crazy chances. She said, darling, let me tell you about a traveling kind. Everywhere he's going, such a very short time, he'll be long gone before you know it. Oh, he'll be long gone before you know it. See, never ever known it when it felt so good, never ever knew
bars don't close, it's a real thing down in Louisiana. Do you ever see a Cajun when he really got mad, really got trouble like a daughter gone bad? If you're real hot down in Louisiana, straight to bed and moving or he's gonna get killed. He's gonna have to get it or a shotgun wheel. It ain't no time for language bitches. Oh, there ain't no time for language bitches. See, never ever known it when it felt so good. Never ever knew when I knew I could. Never ever done it when it looked so right. Leaving Louisiana in the broad daylight. Leaving Louisiana in the broad daylight. Wauw, ja, dit is mooi. Dus je steekt gewoon van lekker te genieten. Het is tijdloos en het wordt extra spelen. Een soort samengesteld gezin, dat gevoel kreeg ik er een beetje bij. Grits en Grieze en Tommy en Ali, twee duo's die wat heel kost komen. Ja, dat klopt. Ja. Want je spelen al een hele tijd met elkaar en dan krijg je dit erbij. Fantastisch, ik vond het mooi. Nou, bedankt. Hoe laat, waar precies? En hoe zit het in elkaar? Want je hebt met Tommy en Ali een set waan, maar ik met Karel van Leeuwen nog, hè? Ja, dat klopt. Wij beginnen om 7:15 morgen te doen in de theatertuin in Ries. En eerst doen we een setje met Usfjouwer, met Vincent erbij op viool. Ja. En dan Noitskoft, dan doen wij het oude programma, het skip in, met Karel en Vincent, met Usfjouwer. Ja. En je met Usfjouwer, die hem je wil bellen, 2000 dat je hem wegkomen? Of is dit in je malig? Nee, eigenlijk is dit de voorprilken van wat er komt. Ah. Ja, want wij binnen een programma ontmoeten over de country. Ja. En ja, daar willen we graag mooi op een paard. Maar het is nog niet helemaal klaar, dus we zijn, dat doen we nou voorprilken morgen. En Jere, en daar ben ik heel blij mee. Het klonk fantastisch. Dankjewel. Tot in 2000 jongetje. Tot in 2000 jongetje. Grits en Grieze, morgens met het audiërsconcert. Ik ga hem terug, want je hoort het motto een beetje, this is not a talkshow. Maar we moeten er natuurlijk even kwaad op gaan, want deze man had Sido Martens, ik neem zijn naam maar even, zijn tweede album dit hier uitgebracht. Tweede. Ja. Treden in 364 dagen, maar goed. Ja, dat wie eind december vrienden, hè? Ja. Roof. Ja, en dit is... En hij weer monomaan. Ja, en dit is SM 2018. Ja, Sido Martens 2018. Ja, inderdaad. Wat staat erop? Ja, Veskes, logisch, maar hoe heeft het ompakt? Ja, nou, monomaan wie mono en analoog en dit is digitale stereo. Oké. Maar lang hoe screunen of juist net? Nou, in je sessie of vaker niet? Nee, dat gaat altijd terug, Willem, bij mij. Ja. Mooie gedichten er weer bij? Ja, dat hoop ik dat het mooi is. Maar ja, dat klinkt moeilijk voor mezelf te zeggen. En Jan de Vries zit hier. Ja, Oort Bilker, hè? Ja. Wat? En Wolder, wat mij lief hadden er net? Nou, het is moeilijk. Maar dat gaat. De muziek is een verbindende taal, hè? Ja. En hij helpt die ook op het album of ben je toevallig hier met je bij? Hij speelt het echt mooi, ja. Hartstikke mooi, man. Ja. Goed. Het album, hoe is het te krijgen? Via mijn website weer. SidoMartens.nl en dan de webwinkel. Ja. SM 2018, dames en heren, een nieuw album. Hoeveel is het in totaal? Weet je niet, de 20ste of zo? Ja, zei je het? Ja, een jongetje? Nee, 20. Goed. Jan, leuk is het best. Welkom. Ja, dankjewel. Al aan we titel gaan, doe ik nog een bijzonder nummer van een bijzondere vaststelling. Maar we gaan eerst naar het nieuwe album van Sido Martens live in Noorderwien. Waar de hoge bomen staan aan het einde van het pad, dat mijn moeder daar dan staat met haar grijze haar nog nat. In de kleren die ze droeg, op die dagen van de week, dat mijn vader toch niet kwam, maar ze nooit wanhopig leek. Met haar handen in het sop
en de ketels op het vuur. Hoe ze schrobde op de was, hoe ze boende op de muur. Op de schimmel van verdriet, tot er bloed liep in haar schoot. En ze zonder omzien naar de rest zich op doorgaan had gestoord. Wie er thuis kwam op die dag en aan de brief begon, verloor en bleef voor altijd weg van die je nooit vertrouwen kon. O, het land van mijn vader. Is het waard om te zien? Het is niet moeilijk te vinden. Je bent er nu al misschien. En het land van mijn moeder ligt ver achter de zee. En waar de duinen beginnen, heb je altijd wind mee. Volg de wezens zijn sporen. Die hij ploegt in de klei. Op de tast onder wolken. Naar de tijd van voorbij. Op de fiets langs de dijken. En op zijn rug in het gras. Op zijn buik naast de sloot. Waar zijn onrust genaast. Aan het touw van zijn vader. Aan de riem van fatsoen.
en in de greep van zijn moeder. En nooit de troost van een zoen. Het staat op zijn nieuwste album van Sido Martens SM 2018, dus de opvolger van Monomaan. Mooi stukje uit een van die teksten lees ik nog even voor. Het oude jaar verloren, het nieuwe jaar hapt naar lucht. Tijd is slechts de adem van leven op de vlucht. Dit alles en nog vol mee op het album te jaren. Straks Electric Hollis en Jan de Vries. Maar eerst het nice. Snijn in Bureau de Vries. 2018 wordt weer het eind van een jaar. Waar wie de Fries en de Friezinnen van het hier? Hoe is de culturele haardstad uitpakt? En wat houden we er aan over? Voor Frieske journalisten jouw hart en visie. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Nu bij Kruidvat de nummer 1 in babyvoordeel. Heel veel van Pampers 2 plus 1 gratis. Hoehoe! Dat betekent droog het nieuwe jaar in. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het is opruiming bij BCC. Honderden topproducten nu met extra korting bovenop de BCC-prijsgarantie. Bestel snel op bcc.nl of kom naar de winkel. Want op is ook echt op. Dat is zeker BCC. Met Univé Zorgselect bieden we een goede zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bovendien heb je de vrijheid om te kiezen uit losse modules, zoals fysio en tand, of uit ruime aanvullende pakketten. En dat al voor €105,85 per maand. Kom langs in een van onze winkels of sluit nu af op univé.nl/zorg. Univé, daar plukt u de vruchten van. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Goeie zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bij Dij om de hoeken. Univé. Jij shopt het. Jouw vloer. Alleen dit weekend 15% voordeel bij Quantum. Op alle laminaat en op alle PVC-stroken. Ga nu naar jouw winkel of quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Al 90 jaar maken wij bij AVEC de heerlijkste bedden voor u op maat. Het motto van onze Friese Paken Roelf, arbeid, vlijt en kwaliteit, staat voor ons nog steeds voorop. Wilt u ook wegdromen op uw eigen comfortabele AVEC boxspring? Profiteer nu van onze gratis topmatrasactie en kijk voor de dealers op avecbedden.nl. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woning in Boetenpost, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug bij Noorderwiel Live, maar al eerst het nijs uit de provincie met Karen Bies. Goedemiddag. Bij een eenzijdig auto-ongeluk bij Jesterwoude binnen 2 mensen om het leven kwamen. Het ongeluk badde op de Schottelenburgwei. De auto weer van de dikrekken en in de berm bedarren. De andere 2 inzittenden zijn verwonnen. Zij zijn naar het ziekenhuis gebracht. De politie doet nog onderzoek naar de oorzaak van het ongeluk. Wetvierde van de politie Arne van der Meer. Die is nog steeds afzetten. Wij moeten natuurlijk sporenonderzoek doen, want wij willen natuurlijk heel graag weten hoe dit zou fout gaan. En daarnaast, daar leidt natuurlijk een soort rotzooi op de wei. Dat moet al die oproemen worden. En dat al die kleren is, dan zal de diep weer vrij worden. De verkoop van vuurwerk is uiteenzetten. De meeste winkels gingen om een uur 8 van de morgen jippen. Maar vannacht konden de leervavers al bij Veneboer in Drachten te lonen. Eigenaar Jantines Veneboer leidt uit waarom doe al. Ja, waarom? Ja, bij mij natuurlijk dit hier voor het eerst meer uren iepen in Smallingenland. En daar wil ik een druk van meidje. En we hebben jaren dat het net mocht. En we zijn blij dat nou ook ken. Dus dan willen we dat ik blikken letten.
In Wieuwert is van de morgen een slim ongeluk bad op de Vronakerdiek. Daar rekken een auto van de diek waarna die op een been botste. Bij het ongeluk rekken 2 personen slim verwoenen. Door onbekende oorzaak verleerde de bestuurder de macht door het stuur. Opletten voor de passagiers van de veerboot van Doeksenjoert, want Jan Almoes had een bijzondere dag. Hij vaart na 26 jaar voor het laatst als kapitein op de veerboot. Almoes zal haast maar pensioen en wil daarom Joert in het zinsje zetten. Na 26 jaar zoen je denken kennen dat het hield niet hennen en wervaren saai wordt. Maar dat is bevast net zo, zei het Almoes. Als je zelf op de snelboot, maar ook op de langzame boot vaart, dan ben je druk bezig met navigeren. Je moet goed opletten. Het weer is anders. De ene keer is druk met een hoop jachten. En dat maakt het werk ontzettend leuk. Het is absoluut niet saai als je hier zelf vaart. En dan besluit het waar. Bewolking en mist. Het is zo'n 8 graden. Morgen ik meer bewolkt, dan zal het om de 9 graden heen wezen. In de nacht een beetje rein. Snijn bewolking, maar ik zinnen. En dan wordt het oedijs zo wat 9 graden. En zo vindt het nice. Snijn in Bureau de Vries. 2018 wordt weer het eens van een hier. Waar wie de Fries en de Friezinnen van het hier. Hoe is de culturele haatster uitpakt? En wat houden we er aan oor? Voor Frieske journalisten jouw hart en visie. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe basgitaar, piano of producer gear. We support your stage. Bax Music. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. Bax Music vind je in Goes, Rotterdam, Amsterdam en Antwerpen. Bax Music. Je hebt nog 3 dagen om over te stappen van zorgverzekering. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Oh, sunny direct. Oh, sunny direct. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Nu met gratis Oral-B tandenborstel. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug met het muzikale feestje, het muzikale dwarsplein te vieren. Volkert, hoe is het? Volkert Wesseling? Ja, best. Ja? Ja, vakantie, soort van niks te doen. Heerlijk. Lekker. Heerlijk, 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 heerlijk. Goed, er wordt heel veel praatsenburg. Ik ben een beetje meningsmoe. Nou, dan doen we... Een beetje terugblikmoe. Dan gewoon live muziek. Zullen we muziek doen? Ja, vind ik een heel strak plan. We praten straks nog wel een kwart vol. Ja, maar ik naar een van die jonge bands uit Friesland die toch van mijn gevoel een beetje tropbrutsen binnen. Ze zien op alle festivals, in alle zalen. Daar ben ik hartstikke blij mee. Max Mollema, Tim Birkenholz en Inge de Vries. Wat een hier, hè? Zeker, ja. Had je dit verwacht? Nou, dat is wel beter dan ik had verwacht, ja. Album uit, dik feest. De eerste keer dat je hier binnenkomt was het nog solo. En daarna hebben jullie een aantal keren hier gespeeld. Festivals, zalen, alles komt maar, hè? Ja, klopt. Het gaat steeds beter. Ja. En we spelen op steeds meer plekken. Dus dat is heel tof. Stiekem mooi, man. Blij dat jullie er zijn. Welke nummers gaan jullie spelen? Get Off My Back en Channel. Electric Hollis, live in Noorderveen!
Check
Electric Holders, Tim Berkenholz, Inge de Vries en Max Mollema. Dankjewel, tot volgende jaar, jongens! Wat een talenten! En voor de laatste muzikale wordt in dit woord gegeven aan Jan de Vries, die hier een noemer Bilstars en Eigenheimers bij Sense of Place. Speciaal project, hè? Ja, speciaal daarvoor geschreven, ja. Dat is, Sense of Place, een project van, met Joop Mulder zit er bij je in. Allemaal projecten bij de Kustlaars, ook dat van Jan Ketelaar, die grote beelden, dat valt eronder. En dit is voor het project Bilstars en Eigenheimers. En dat is met grote foto's van boeren die de Linette Raven maakt binnen. En enorme blow-ups waarop die boerderijen projecteert. En dan kist op die site is een app downloaden en kist die balans en kist dat bezichtigen. Speel je het nummer nog een keer? Ja, Bilstars en Eigenheimers. Je zit hem, ja. Jan de Vries, mooi. Dat hij dit nummer, dat ik in het teken zit van de culturele haatstad, ik bij u in deze laatste aflevering van Noorderwien, live speel het. Dit is het verhaal van Sense of Place en verloren sentiment. En het kweken van begrip tussen de boer en consument. Want er is nogal wat gaande als het om ons eten gaat. Over landbouwgrond en de natuur en de boeienmassa op straat. En elk die weet het beter en het is snuit in beide hand. En de boer hij ploegde verder met het haar op het hand. Ja, regen, wien en vette klooi, de verrotte weien om. En elk die schept dat de bord, maar ziet niet achterom. Ze hebben niet in de gaten dat het ploegen is. En zonder het boerenwerken, geen eerpels bij de veer. En elk die staat te wiezen en de boer hij ploegde verder. En hij krijgt nou de schuld, maar het lijkt nu aan zeerder. Bilstars en Eigenheimers, daar komt het op aan. Een beter beeld van het boerenleven. Bilstars en Eigenheimers van een zware grond. Ja, dat... Make the text quick. Ja, na de oorlog nooit meer honger en dierbos over hier. En de chemische industrie die zou ons helpen in de strijd. Met onze middelen in de hand, productie meer en meer. En zo zwaaiden wij verwel aan de tijden van weleer. En nou zitten wij hier vast in een stramien van produceren. En zonder schaalvergroting wordt het dan al gauw creperen. Bilstars en Eigenheimers, daar komt het op aan. Een beter beeld van het boerenleven. Bilstars en Eigenheimers van een zware grond. Ja, dat het aansmot is niet aan en dat zien we ook wel in. Maar hoe vlieg je daaraan met je bedrijf en je gezin? De een die zoekt het in techniek en de ander zooit te duur. Of moeten wij te raden bij de permacultuur? Ja, elk die staat te wiezen en de boer hij ploegde verder. En hij krijgt nou de schuld, maar het looit nu aan zeerder. Bilstars en Eigenheimers, daar komt het op aan. Een beter beeld van het boerenleven. Bilstars en Eigenheimers van een zware grond. Bilstars en Eigenheimers van de zware grond. Van het project Sense of Place, Jan de Vries. Dank u wel, we gaan het nice. Oortjesdij, morgens bij Omroep Friesland op de radio. Dus voordat de top 100 begint,
van Jochen Tolvoeren. Het Ieruut met Jan Durke Haan. Maar de meest opvallende, aparte, bijzondere en emotionele momenten van 2018. Dat is de beste beloning die je kan krijgen. We hadden nooit gedacht dat het zoveel zou zijn. De verdachte heeft met haar oproep anderen aangezet tot het plegen van strafbare feiten. Maar ook de Friese muziek van 2018. En dit! Het Ieruut bij Omroep Friesland op de radio. Gaat jij voorbij? Oudjaarsdij van Jochen Tolvoeren. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Hatsjoe! Weerstand ondersteunen? Wij helpen je. Bestel nu op kruidvat.nl, Kruidvat Echinacea, kurkuma of Weerstand on the go met vitamine C. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Kun jij net als veel andere Nederlanders ook extra vitamine D gebruiken? Nieuw van Avogel 100% plantaardige vitamine D3. Goed voor botten, spieren en weerstand. Verkrijgbaar in 10 en 25 microgram. Ook geschikt voor veganisten. Avogel helpt. Nu bij Expert, de Samsung Vierdaagse. Met 20% korting op heel veel Samsung-apparaten. Zoals tv's en wasmachines. En 10% korting op heel veel Samsung smartphones en tablets. Liever een laptop? Nu ook 10% korting op alle laptops van Acer, Lenovo, Asus en HP. Kom naar de winkel of kijk op expert.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. In Nederland heerst een griepepidemie. In de eerste helft van december is de officiële grens daarvoor gepasseerd. Er is sprake van een epidemie als er 2 weken lang meer dan 51 mensen op de 100.000 ziek zijn. Dat was in de week van 10 december het geval. Vanwege de feestdagen is dat nieuws door het RIVM wat later naar buiten gebracht. De man van 31 die wordt verdacht van de moord op de 16-jarige Humera uit Rotterdam blijft langer vastzitten. De raadkamer heeft zijn voorarrest met 90 dagen verlengd. De man wordt ervan verdacht dat hij Humera op 18 december doodschoot in de fietsenstalling van haar school in Rotterdam-West. Hij had een contactverbod met het meisje vanwege mishandeling en bedreiging. Uit gevangenis De Schie in Rotterdam is een gedetineerde ontsnapt. Bronnen zeggen tegen RTV Rijnmond dat de man zich had verstopt in een grote blauwe zak. Zo'n zak krijgen gedetineerden om hun persoonlijke spullen in te stoppen als ze uit de gevangenis worden ontslagen. Een vriend van de ontsnapte, die vandaag werd vrijgelaten, zou vanmorgen met de zak de inrichting zijn uitgelopen. Justitie wil dat verhaal niet bevestigen. De man zat vast voor diefstal. In Friesland zijn bij een auto-ongeluk 2 mensen omgekomen. 2 andere inzittenden raakten gewond. De auto raakte op de N919 bij Oosterwolde van de weg en belandde in de berm. De politie onderzoekt hoe het ongeluk kon gebeuren, meldt Omroep Friesland. Nederland heeft landen langs de Middellandse Zee om hulp gevraagd bij het vinden van een veilige haven voor een schip van hulporganisatie Sea-Watch. Aan boord zijn 32 migranten, onder wie kinderen. Ze komen uit Congo, Soudaan, Libië en Egypte. Het schip, dat vaart onder de Nederlandse vlag, zoekt al 6 dagen naar een plaats om aan te meren. Vooralsnog heeft de oproep van Nederland niets opgeleverd. Spanje heeft het schip geweigerd. Het weer in het zuidoosten, zon, op andere plaatsen veel bewolking. In het zuidwesten is het mistig. De bewolking breidt zich langzaam uit naar het zuidoosten. Het wordt 2 tot 8 graden. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt. En ook morgen is het grijs, met in de middag regen. Het wordt morgen hooguit 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Als ze 2 uur van Noordermien live. Maar je hoort toch een beetje als motto, we hoeven net meer te praten. Dat is al heel kleren dit hier. We maar gewoon lekker live muziek spelen. Dat doet Ralf de Jong, dat doet Two Faces en dat doet Boas in het Commodores. Nee, de reclame. Friesland staat geen seconde stil. De Leeuwarden Courant levert jou altijd en overal actueel nieuws, achtergronden en infotainment uit jouw regio. Maak het deze winter mee met LC.
In de krant, de app en online. Neem nu een proefabonnement vanaf €2 per week. Ga naar lc.nl/winter. Met Univé Zorgselect bieden we een goede zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bovendien heb je de vrijheid om te kiezen uit losse modules, zoals fysio en tand, of uit ruime aanvullende pakketten. En dat al voor €105,85 per maand. Kom langs in een van onze winkels of sluit nu af op univé.nl/zorg. Univé, daar plukt u de vruchten van. Nu bij Kruidvat de nummer 1 in babyvoordeel. Heel veel van Pampers, 2 + 1 gratis. Hoehoe! Dat betekent droog het nieuwe jaar in. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Goeie zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bij om de hoeken. Univé. Toyota verhuist naar een nieuw plak in Leeuwarden. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jereveen en in Dronriep de nieuwe ek in Leeuwarden. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda. Van 2 januari al in Leeuwarden. Welkom. Het is weer vreemde beetje, maar het weekend vaart door. Maar Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, my Willem de Vries. En welkom bij het tweede oerel van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat op de achtergrond Ralf de Jong lekker zit te soundchecken. En naast me 2 heren die ik vaak te gast heb, die ik graag te gast heb. En die ik een bijzonder hier achter de reg ga. En ik had door Eddie Mulder en Jos Hartenveld. Ik ga eerst even naar Ralf daar. Je hebt de klompen nog niet eens aan. Nee. En er zit nog geen microfoon voor. Ja, maar het komt zo meteen. Nee, knallen, nee. Ja. We gaan even lekker spelen, dus straks. Ralf de Jong hier met zijn band. Die speelt het jong in Mark Kelly's trouwens in Frieske Pial. Ja, Jos. Hey. Hoi. Hoi. Ik dacht als net vreemd, maar hoe is het? Ja, ik heb beter 10 kennen, maar het gaat aardig. Je met het toch, hè? Ja. Het verhaal van Jos is dat zijn vrouw verstoren is. In de muziekwereld is daar een prot over mij leeft, om samen eens even te zeggen. Er was mijn dochterke een noemeropnaam. Ja. En dan jump samen de top 100 in. Ja, inderdaad. Ja, nummer 24. Hè? Ja. Leuk, ja. Dat winnen dan mijn oorvesken, maar ja, super. Oké, heb ik nog 2 nummers terug op? Ja, de oorvesken winnen dat met mijn dochter. Mijn mama is een ster, wie Nederlands, dat ken je natuurlijk net in de Friese top 100. Nee. Maar dat inderdaad, de beste in mijn head, die staat op nummer 24. Ja, gigantisch. Ja, leuk. Hartstikke mooi. En vaak een paar dit hier met Eddie. Ja, leven maar hoe de muziek gaat, jongens. Ja. Het leven is soms wreed, het is soms wrang. Ja. Maar ik vind het wel mooi dat je met z'n beiden hier binnen. Ik zeg hem dat hier nog een paar keer spelen. Maar je hebt wel echt lol met je beiden. Ja, wie doet dat tredje niet en tredje. Al lang al, hè? Ja, zonder problemen. En dus ook, ja, dit is uw leven, uw inkomen en uw feestje. Ja, dat is het. Hoi Eddie. Hoi. Hoe hier hast u gaan? Een best hier, ja, zeker. Onverwachte dingen nog jaren en berg naar muziek. Ja, wat moet ik zeggen? Ja, solo en met Two Faces natuurlijk en bands. En... Van alles, ja. Is nog wat bij te horen of net? Nou, soms komt er inderdaad heel van die onverwachte dingen binnen. Zoals hier door lijsten waar ik dan in voorkom en dat soort grappen meer. En, ja, daar word je dan weer voor genomineerd en ben alweer onverwachte dingen. Ja, want er staat op een gitaristenlijstje en dan nummer 8 ook. Ja, dat die van verleden jaar. Ja. Ik wist het net. Ik kreeg per week. De beste van Nederland? Nou, ja, dat is een heel groot verhaal. Hè? Maar daar steen je dan wel in voordroegen. En dat is natuurlijk op zichzelf een stukje erkenning. Ja. Dat vind ik wel. Wist ik een fantastische gitarist. Ach man, de maakt meer blozend. Geweldig man. Goed jongens, Jos, doe eerst nog een solo noemen we aan. Ja. Dat is mijn pianist. Maar Willem Warpik. Willem Warpik, ja. Ik moet ook spelen. Ja, en een goeie. Oh, nee. Willem Frieso, maat van mij natuurlijk. En, is dit weer een heikenvergissing die aan doe ik hier? Ja, precies. Is dit weer gelijk? Ja, oké. Ja. Goed jongen, dat door straks. Nou eerst 2 nummers met Two Faces. Welke game doen? She's Like a Hurricane. En daarna door een van de Moody Blues, Nights in White Satin. Fantastisch. Mooi dat we er binnen. Wat zei je? 8 man erop, toch? Ja. Ik zie hem net met story, jongens. Two Faces, live in Noorderwind.
Once I thought I saw you in a crowded, hazy bar, dancing on the light from star to star. And far across the moonbeams, I know that's who you are. I saw your brown eyes turning once to fire. You are like a hurricane, there's calm in your eyes, and I'm getting blown away. Somewhere safer where the feeling stays. I wanna love you, but I get so blown away. Oh. No, I am just a dreamer, and you are just a dream, and I could have been anyone to you. Before that moment you touched my lips, that perfect feeling when time just slips away between us and our foggy dream. You are like a hurricane, there's calm in your eyes, and I'm getting blown away. Somewhere safer where the feeling stays. I wanna love you, but I get so blown away. I'm just a dream, and I could have been anyone to you. Before that moment you touched my lips, the perfect feeling when time just slips away between us and our foggy dream. You are like a hurricane, there's calm in your eyes, and I'm getting blown away. Somewhere safer where the feeling stays. I wanna love you, but I get so blown away. Oh, oh,
Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. And beauty I've always made with these eyes before. And just what the truth is, I can't say anymore. And I love you. Yes, I love you. Oh, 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 I love you. Gazing at people, some hand in hand, and just what you're going through, they can't understand. And some try to tell you thoughts they cannot defend. And just what you want to be, you'll be in the end. And I love you. Yes, I love you. Oh, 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 I love you. Love you. Oh, oh. Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. And beauty I've always missed with these eyes before. And just what the truth is, I can't say anymore. And I love you. Yes, I love you. Oh, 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 I love you. Love you. Oh, and I love you. Yes, I love you. Oh, oh, I love you. Love you. Oh, oh. Wauw. Jos, kom daar nog weer om in het laatste woorden mee. Willem achter de vleugel, maar dat ben ik net. Dat is een oren Willem. Prachtig, dank u wel. Dank u wel, graag dingen. Eddie, ja, toen ging je nog wel even om, maar dan nog even praten. 2019, vast een agenda vol met plannen. Jazeker, na je cd weer, mijn vijfde. Solo? Ja, dat is een solo cd. En mijn liefde ben ik weer ook aan de gang. Jos en ik en de Oreman. Ja, het is van alles aan de gang. Misschien weer een tripje naar het buitenland. Voor een festival of zo. Ja. Two Faces natuurlijk. Two Faces sowieso, ja.
Dat is gewoon een automatisme bijna. Hartstikke mooi. Klonk fantastisch, jongens. Dankjewel. Straks meer van Jos hier in de studio. Ik ga terug naar je jongen. Ja, het is een beetje Hewitt. Het is een beetje vooruitblikken. Het is een beetje top 2000. Een beetje vooruitblikken. En er zijn van die momenten. Krijg ze met de Electric Hollers. Dat ik jonge talenten in de studio krijg. Denk oké, dit is even bijzonder. En dat geldt ik voor de man die het nice besteedt. Boas. Hoi. Goedendag. Dat dacht ik 16 jaar, komt uit Haas, get je steen en de spelers dus plot. Een tientje verleen. Ja, nee, dat is, zo het beschrijft is inderdaad. Ja, en daarna is je ook op al je posters steen als een pro speler, dacht ik, of net? Ja, het Noorderwien heeft veel voor me geopend. Ja. En daar ben ik heel dankbaar. Dat doet zelf. Doe dat zelf fantastisch spelen. Nee. Dat filmpje ook dan viral, dat weer geweldig. Maar hoe komt het met die plaat aan? Want wie is met opnames bezig? Ja, nee, en ik ben natuurlijk pas met mijn eerste plaat bezig. Dus ik dacht van, we moeten 5 nummers. Ik moet gelijk eerst 5 nummers hebben en dan kan ik gelijk gaan. Ja. Maar dan heb je altijd wel dat 1 van die 5 nummers niet is. En dan blijf je steeds nieuwe. Dus toen heb ik geleerd dat je gewoon een aantal nummers moet maken en daar 5 uit moet halen. Ja. Dus daar ben ik nu mee bezig. Je bent nog jong, je kunt nog veel leren. Ja, ik leer elke dag weer. Dus dat is altijd mooi. Tof man, goed. Boas uit Haas, hij lid Jerre, wat ik er zo mooi vind, jong talent, prachtige stem, mooi spel. Welke nummers kun je dan? Your Man. En daarna? En daarna doe ik Satisfy Me. Okay. Ik ga je niet meer storen. De komende 2 nummers binnen van Boas live in Noorderwien. Lock them doors and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. I never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't no hurry, don't you worry. We can take our time, yeah. Get a little closer and we'll go over what I had in mind. Lock them doors and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. I never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. Yeah, we're alone now. You don't know how long I wanna do. Lock them doors and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. I never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Let's go. I sipped the finest brandy and smelled the sweetest perfume. I kissed the soft lips, yeah, but even they wouldn't do. I drove the Autobahn in a coupe de ville. I climbed the Kilimanjaro, yeah, it was just a hill. It was gonna take more to satisfy me. Satisfy me. Yeah. Listen here, baby, just as fine as they come. You're just a selfish little peasant, yeah.
like a golden run. Got PhD in TLC, and there's so many fish in the sea. It's gonna take more to satisfy me. To satisfy me. And it's gonna take more. It's gonna take more. It's gonna take more. It's gonna take more to satisfy me. To satisfy me. And it's gonna take more to satisfy me. Satisfy me. Mama's jong talent komt in Haaswij. Straks praten we nog even met hem. We talk later. We beginnen eerst op Night Nice. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvenga, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Op zoek naar CBD-capsules? Kruidvat helpt je. Met gemakkelijk slikbare Lucovitaal CBD 5 mg one-a-day capsules. En nu alles van Lucovitaal, tweede product, €1. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Jij shopt het. Jouw vloer. Alleen dit weekend 15% voordeel bij Quantum. Op alle laminaat en op alle PVC-stroken. Ga nu naar jouw winkel of quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Je hebt nog 3 dagen om over te stappen van zorgverzekering. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Nu met gratis Oral-B tandenborstel. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Al 90 jaar maken wij bij AVEC de heerlijkste bedden voor u op maat. Het motto van onze Friese paker Roelf, arbeid, vlijt en kwaliteit, staat voor ons nog steeds voorop. Wilt u ook wegdromen op uw eigen comfortabele AVEC boxspring? Profiteer nu van onze gratis topmatrasactie en kijk voor de dealers op avecbedden.nl. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEC-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woning in Boetenpost, Home Center in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes jong talent en Frieske top 100 artiest Andries de Vries. Maar ik Ralf de Jong. Hij doet Friesland aan jong in mijn Frieske Piaal. Maar eerst de Noorderwind Studio. Maar eerst het thuis uit de provincie met Karen Bies. Goedemiddag. Bij een eenzijdig auto-ongeluk bij Jesterwoude binnen 2 mensen om het leven kom. Het ongeluk badde op de Schottelenburgwei. De oren 2 inzittenden ben verwonnen rekken. De auto weer van de diekrek en in de berm bedarren. De correcte oorzaak van het ongeluk is nog net bekend. Politiewetvieder Anne van der Meer. Wat wij weten is dat er een auto van de diekrek is. En die auto zit in 4 mensen. En van die 4 ben 2 helaas om het leven kwam. En 2 oren ben verwonnen rekken. En die ben inmiddels naar het ziekenhuis gebracht. Nina Hiddema wordt per 1 januari officieel benoemd als de verste directeur van Omroep Friesland. Ze werd in maart al interim-directeur van Omroep Friesland als opvolger van Jan Koster. Het weer voor Hiddema een roezig jellier. Na een rechtszaak werd het oorskeernaam van de haatredacteur. Nina Hiddema oer haar eerste tijd als directeur van de Omroep.
ondanks de onrust vind ik het, heb ik het toch een bijzonder halfjaar gevonden. En er is een hele grote positiviteit en een heel groot enthousiasme en heel veel passie om binnen deze omroep. En dat is gewoon heel erg leuk. Dat is gewoon heel goed om te merken. De verkoop van vuurwerk is uiteenzetten. De meeste winkels gingen om 8:00 van de morgen hierpen, maar vannacht konden de leefhouders al bij Veneboer in Drachten te lonen. Eigenaar Jentines Veneboer luidt uit waarom doe al. Ja, waarom? Ja, bij mij natuurlijk dit hier voor het eerst meer oeren hierpen in Smallingenland. En daar woon ik een druk van meidje. En we hebben jaren dat het net mocht. En we zijn blij dat nou ook ken. Dus dan hopen dat ik het blikken letter. Voor kapitein Jan Almoes van de veerboot naar Skilge is het een bijzondere dag. Na 26 jaar vaart hij zijn laatste oertochten verdoeksen. Almoes zal haast maar pensioen en wordt daarom jood in het zinsje zetten. Hij had altijd genoten van zijn werk. Maar één moment weer wel heel speciaal. Jan Almoes. We hebben een keer een geboorte aan boord meegemaakt. Dat is goed afgelopen en dokter Verschie die heeft de geboorte gedaan. Moeder en kind die konden in Harlingen gewoon aan boord blijven en die konden weer terug. En dat is goed gegaan. En dat deed ons wel wat, mij wel wat, want als je dan een bakboord aan de ene kant de bouwvakkers op klompen binnen hoort komen en je loopt langs de ziekenboeg en je hoort er een kleintje huilen, dan is je dag echt wel weer goed. En dat besluit het waar. Bewolking en mist. Het is zo'n 8 graden. Morgen ik meest bewolkt dan om de 9 graden heen. In de nacht een beetje rein. Snijn bewolking, maar ik zinnen en het wordt 9 graden. De ierwissel blijft het droeg en restig waar, maar opklarings. Alles wat er gebeurt in het mooie Friesland. Friesland Post is elke maand verrassend. Lees hem, koop hem. Want zoveel opmerkelijke foto's en verhalen, dat mag je niet missen. Met deze maand een terugblik op 2018 door cabaretier Volkert Wesseling. Op ontdekkingstocht met Fokko Bosker door het natuurgebied Diakonie-Venen tussen Jubbega, Nijenberkoop en Oldenberkoop. En Blik op Leeuwarden. Frieslandpost.nl, magazine voor iedereen die van Friesland houdt. Nu overal te koop. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. Nou, na die tip van Kras liepen we het pad af. Tot je helemaal niet meer verder kon. En jongens, wat een uitzicht. Nou, er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Ontdek de Caraïben met nu tot €100 voordeel. Bekijk ons aanbod op kras.nl. En we gaan terug met muzikale dwarsplein van Friesland. Andries de Vries zal hier aan optreden en Ralf de Jong. Maar eerst even naar good old Volkert Wesseling. Old? Zeg ik als oude lul. Zo oud ben ik nog, ik ben net wel. Oké, we hebben een beetje erop dat no bullshit day, maar we moeten zo vol mogelijk live spelen. Maar toch even die hier, wie het mooi hier met Herman van Veen onderhoorn. Ja, de 2018 wie voor mij echt een heel mooi slag hier. Gewoon verrassingen, leuke projecten en ik steeds weg. Dus nooit het ene wie je kleren en dan begon ik weer met horen en eigenlijk niks te klagen houden. En 2019 zit er een beetje hetzelfde uit. Ja. Dus nee, ik ben gewoon daar hartstikke blij mee. Mooi man. Ja, echt te gek. Heb je het lult of net? Verder? Nou, wel kleren met al het gehouden hoer? Nou, ik kan heel veel vertellen, maar... een beetje blues doen? Ja, een goed idee. Ja, doen we dat. Ja. Kom straks alleen bij je om. Mooi. Pak wat droege was trouwens. Ik voor de mensen niet hier binnen. Ik ken een man die altijd op klompen speelt. Dat doet Marcel Kaptein trouwens, van Ten Shop. Daar heb ik mijn klompen mee geruild trouwens. Oh, leuk. Ja. Gaan wij nog eens ruilen? Krijg je voor mij een paar screantjes. Ja. Ken je dat merk of niet? Screantjes? Ja, dat is goed. Welke maat heb jij? Ah, nee, ik heb 42. Oh, dat is te klein, hè? Ja, hè? Ja. Hoe is het bij jou? Ja, goed. Ja. Lekker winter, donkere maanden, hè? Ja. Hou je daarvan? Veel mogelijk in mijn donkere holletje kruipen. Ja, heerlijk, lekker. Ja. Ben je ook een beetje uitgeluld gewoon met alles? Alles. Ja, zullen we gewoon spelen? Ja, lekker. Ja.
Jong en Mark Kelly is trouwens, Fiske Piaal. Ze gaan spelen in Ralf de Jong en zijn band. Wat begin je mee? Message. Ja, live dan erin! Dankjewel. Van een nieuwe plaat. Heerlijk. Onze Quattro Tour begint hier.
reach myself anymore. I just wanna drag, I just wanna score. And all the stories told by the soul inside, I can't even remember, but the truth can be found. If you ever take me by the hand and show me around in this wonderland, please explain me, baby, what I gotta do. I've been up on a mountain, I've been feeling so blue. How, baby, yes. How, oh, baby, baby, yes. How, yes. Oh. One more try to get back into paradise. Last night I flew for the first time in my dreams. It felt like magic. It felt like the way I should learn to be. And I wish that all the people could fly like me. Fly, fly, fly with me, yes. Fly, ooh. Sugar, bring me love a bit. All right. I wanna shoot it up. I don't wanna feel this pain no more. Oh, baby. How, please. How, child. Wauw. Jongens, dit is in Markelly's Frieske Pian. Laat de gitaar nog even staan, want ik ga even naar Andries de Vries. En als we nou nog wat tijd over hebben, zou ik je heel graag willen... Straks nog even een nummertje voor het nieuws te... Lekker, Ja? ja. Ja, ik beloof niks, maar blijf hangen. Blijf hangen. Ralf de Jongens, je bent Markelly's Frieske Pian. Maar ik ga eerst even ik moet even naar de bar. Want ik heb administratie hier, hè. Andries de Vries. Een jong talent komt vaak eerst naar Noorderwien en dan... Net dankzij u, hè, maar waar je dan nu door het lom. Maar in dit geval, hoe ga ik die missen kunnen? Ja, dat ding, hè? Wie scoort al in Friese hits? Ja, ik weet er in één keer, zeg maar even, hè? How come? Nou ja, ik... Was het heel lang thuis oefenen in West? En toen toch, je maakt maar eens wat met doen? Ja, dan komt het op Del. Ja. En ik heb een studio opzocht. Is de beste studio op Google. En ik heb een plaat opgenomen. En van het ene kwam het door en no hack en hier maakte ik muziek. En kan ik mezelf artiest nemen. ja, ik vind het heel... dus het is direct bij oké. Ja, het is, ik vind het altijd eng, maar ik leed al omheen komen. Het is,
dit gaat goed, dus ja. Ja, ik vind het een fantastisch verhaal. En leuk dat het op deze manier trok. Ik zal even zien, de stierst op nummer 15. Best wel makkelijk van. Ik fuck 15 man. Ja. Dat is geen kattenpis. Nee, ongelooflijk. Maar daar komt ook, ik heb een stel maten aan, die hebben wat campagne voor me voert. Ja, een mooi stukje in de layout, zei ik nog. Maar hindert niks. Dus had ik verloren enorm maxi viert. Maar de stierst erin. Ik praat er straks nog even over. Jongensgala, hoe je dat? Dat wie mooi. Dat wie een fantastische ervaring. Dat wie mijn eerste podiumervaring. Vult in de lawaai in Drachten. Meest net. Ja, dat weer een vuurdoop. Dat geweldig. Ja, weer fantastisch. Pieter Wilkes, aardige naam, Griet, wie is met zijn indruk? Ja, ze hebben er al terug in de sleut, zeg maar. Dus maar weer echt wat een ervaring. Ja, machtig. Ja. Wij je net langer praten. Was het even welk nummer was als eerste? Beste makker voor mij. Dames en heren, in de Frieske Top 100 nog maar een eer is hij artiest. You would live in Orwin, Andries de Vries. Ze kon ik je horen, het werd een lange dag. Urenlang een vluchtje voor mijn gedachten op een rij. Uren liet je dagen, een weekend ze worden hier. De kosmische kalender, zijn tijd kan net zo vier. Alle ger emotie, maar de snelheid van het licht. Het is eigenlijk bijzonder, met een gedachte mooie dag. Roem de klok van ergens, van tijd nog in besef. Wil eigenlijk eerlijk wezen, maar ik zie je naar de leef. Bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Oh, bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Twijfels om mijn twijfels, en ze kan je heel vier in. En dan weer hoe twijfel je, dan weet je het net niet. Wat zou ze van me denken, zo zij hetzelfde hè. Ben mijn eigen psycholoog, en toch wil ik spiekeren gek. We voelen ons onderdrukken, en soms is dat onbewust. Maar ik weet nou het verschil, tussen liefde en lust. Zij giet dat in het leven, en is eigenlijk net gek. Want voordat je wat leren, je snoeien op je bek. Bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Oh, bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Leer me vrij. Ze kon ik je horen, het werd een lange dag. Urenlang aan het vluchtje, voor mijn gedachten op een rij. Uren liet je daar, een weekend zo worden hier. En ik mezelf ervoel, druk stel mijn knop weer in. Bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Oh, bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Bist du makker voor mij? Bist du makker voor mij? Verlos me van mijn gedachten, leer me vrij. Hij komt uit Langwarre, is kok, soortenier, artiest. Dit zeg maar in de top 100 van Friesland. Andries de Vries, best wel makker voor mij. Zullen we nog één doen? Ja. Zit er nou lekker in toch? Ja. Welke is het?
De minicamping, dat is een... eigenlijk, het refrein is eigenlijk een couplet van Bistelmaak voor mij, maar die moest ik schrapen, was weer het nummer te lang. Maar ik vond het wel een leuk couplet, dus ik heb hem recycled tot een nieuw nummer. Goed zo. Live in Orde, Andries de Vries! Oh, elke dag weer hetzelfde. Me kan niet denken en ik kan het net behelpen. Zijn sexy, zijn mooi niet te geloven. Komen er 100.000 dingen van boven. Ik ben aan het werk, maar ik weet niet wat ik doe. Want die super sexy lichaam is het enigste wat ik show. Ik kwam de baas, maar mijn allerlaatste leer. We fijne dag nog, ik moet leren gaan. Er komt er die, komt er die, komt er die. Want oh shit, constant in mijn kopje. En low me arxis. Dat stootings door mijn kopje. Een mini camping is zo, maar bloem maar lekker zitten. Deze camping ik vergees. Het hier altijd prachtig waar en elke dag weer feest. Steen voor het stoplicht, is die te breed. En ik te green, maar dat zeg ik dus verkeerd. Dus ik riet terug en ik maak een derde klap. Vol op een politie motorkap. Zo meneer, ik wil maar even mooi. Dat is wat de politie in me zijn. Ik kon lullen wat ik wil, maar ik kreeg het net cadeau. Maar de handen in de boeien moest ik maar naar het bureau. Er komt er die, komt er die, er komt er die. Want doos die komt gewoon in mijn kopje. Hallo me had ik zis. Dat stootings door mijn kopje. Een mini-camping is zo, maar het bloem maar lekker zitten. Deze camping is vergees. Het hier altijd prachtig waar en elke dag weer feest. Dat komt rodij, dat komt rodij, dat komt rodij, dat komt rodij. Want doos is constant in mijn kopje en Lomi had ik zis. De stootings door mijn kopje, een mini-camping is zo, maar bloem maar lekker zitten. Deze camping is vergees, het hier altijd prachtig waar en elke dag is. Doe weer in mijn kopje en Lomi had ik zis. De stootings door mijn kopje, een mini-camping is zo, maar bloemen lekker zitten. Deze camping is vergees, het hier altijd prachtig waar elke dag weer feest. Feestje, de komende dagen? Ja. Biertje, maar dan werk je of net? Ja, ik moet nog even een keer aanwerken. Ja, en dan keep ik er in op een mooi hier, mooi 2018. Ik vind het fantastisch. Kom eens wel hier? Oh, Jo, dat willen dan. Ja, dan wel. Stop hoor met Johan. Want ik ben al heel oud. En ik hou een lijstbril. Hou maar op. Tot de volgende keer. Andries de Vries. Dank u wel, hè. Dank u wel. Aardig en Ralf de Jong. Maar eerst gaan we naar Boas. We moeten toch serieus praten over die plaats. Want hast iets van een planning of net? Ja. Nee, ik heb de planning uitgesloten. Ik dacht, als je tijdslimieten gaat, dan worden de nummers ook minder. Wat hoor ik? Je bent met een band bezig? Ja, we zijn... Hoe concreet is dat? Dat is erg concreet. Ja, hoe groot wordt de band? Uitgebreid? En we zijn met gitaar, drums, bas en dan piano en Hammond. Dus met 5 man. Grote band dus? Ja, wel een grote band. Leuk man. Ja, dus 2019 wordt nog heftiger dan 2018? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Goed zo. Dankjewel man voor je komst. Dankjewel. Hoe ben jij te vinden op Facebook? Boas Roelevink. Super man. Succes. Ja, dankjewel. Mooi. Ralf de Jong, Hugo!
Happy New Year! Ralf de Jong en Ben, dankjewel! Vliegen hier wie dit de nummer 3. Dit wie de nummer 2. En dit wie de nummer 1. op de high of more in a mist. Maar hoe zocht de Frieske Top 100 er dit hier uit? De 100 grootste Frieske hits bepaalt Trogdij. Op Oudisdij van 1 uur middags ons middernacht. Bij Omroep Friesland op radio, televisie en internet. En maaien wij bij 10 feest, evenement of vreugdeview komen? Mail dan nou naar top100@omroepfriesland.nl. Friesketop100.nl. Hé, wat? Weet je nog hoe het losging op die vorige vrijdagmiddagborrel van Otto Hof Vermogensbeheer en Beleggingsadvies? Zo nou ja. Zo, nou, maar goed dat we toen niet meer zijn gaan rijden. Nee, wat happens op de vrijdagmiddagborrel van Otto Hof Vermogensbeheer en Beleggingsadvies? Ja, steeds op de vrijdagmiddagborrel van Otto Hof Vermogensbeheer en Beleggingsadvies, hè? Nou, anyway, whatever happens vanavond op de vrijdagmiddagborrel van Otto Hof Vermogensbeheer en Beleggingsadvies. Ja? Ik wil gewoon rijden, dus ik ben Bob. Oké. Ben je Bob? Zeg het hardop. Met Univé Zorgselect bieden we een goede zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bovendien heb je de vrijheid om te kiezen uit losse modules, zoals fysio en tand, of uit ruime aanvullende pakketten. En dat al voor €105,85 per maand. Kom langs in een van onze winkels of sluit nu af op univé.nl/zorg. Univé, daar plukt u de vruchten van. De wereld ontdekken in 1 dag? Beleef nieuwe bestemmingen en grenzeloos veel activiteiten op de vakantiebeurs. Ontmoet locals, dans mee, proef exotische hapjes en boek de beste deals. 10 tot en met 13 januari in de jaarbeurs in Utrecht. Goeie zorgverzekering voor een scherpe prijs. Partij om de hoeken. Univé. De vakantiebeurs, 10 tot en met 13 januari. Koop nu je kaarten met korting. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS-journaal. De man van 31 die wordt verdacht van de moord op de 16-jarige Humaira uit Rotterdam blijft langer vastzitten. De Raadkamer heeft zijn voorarrest met 90 dagen verlengd. De man wordt ervan verdacht dat hij Humaira op 18 december doodschoot in de fietsenstalling van haar school in Rotterdam-West. Hij had een contactverbod met het meisje vanwege mishandeling en bedreiging. Gisteren werd bekend dat de politie een 3e verdachte in deze zaak heeft opgepakt. Een 2e verdachte werd eerder weer vrijgelaten. Er gaan de komende jaren meer Nederlandse mariniers voor een langere periode naar het noorden van Noorwegen voor een wintertraining. Een woordvoerder van het Korps Mariniers heeft berichtgeving daarover in de Telegraaf bevestigd. Volgens Defensie wordt het Noordpoolgebied van steeds groter strategisch belang. Rusland claimt ruim 1 miljoen vierkante kilometer van de Noordelijke IJszee en heeft een aantal oude bases weer in gebruik genomen. Omdat het poolijs de laatste tijd sneller smelt, wordt het gebied toegankelijker voor de scheepvaart. Defensie wil jaarlijks 600 à 800 mariniers voor een periode van 10 weken naar het Poolgebied sturen. Nederland heeft landen langs de Middellandse Zee om hulp gevraagd bij het vinden van een veilige haven voor een schip van hulporganisatie Sea-Watch. Aan boord zijn 32 migranten, onder wie kinderen. Ze komen uit Congo, Soudaan, Libië en Egypte. Het schip dat vaart onder de Nederlandse vlag zoekt al 6 dagen naar een plaats om aan te meren. Vooralsnog heeft de oproep van Nederland niets opgeleverd. Spanje heeft het schip geweigerd. Baanwielrenster Elis Lichtlee zet een punt achter haar sportcarrière. Een Lichtlee van 24 zegt dat ze het plezier en de motivatie mist om door te gaan. Ze brak definitief door toen ze op de Olympische Spelen in Rio het goud pakte op de keirin. Daarna kreeg ze een terugval, onder meer door blessures en een gebrek aan motivatie. Het weer, de bewolking breidt zich uit en het is een graad of 5. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt en ook morgen is het grijs met in de middag regen. Dan wordt het hooguit 10 graden. Dit was het NOS Journaal.
Asus, het laatste uur van Noorden weer live. Onder oren mij de Nits. Maar we hebben Lotte Broersma, Berend Riemersma hier nog te gast. En nog volle meer. Graag dadelijk. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Hatsjoe! Weerstand ondersteunen? Wij helpen je. Bestel nu op kruidvat.nl, Kruidvat Echinacea, kurkuma of Weerstand on the go met vitamine C. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Je hebt nog 3 dagen om over te stappen van zorgverzekering. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Oh, Sunny Direct. Oh, Sunny Direct. Badkamer, het toilet, regendouche of opcloset. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Nu met gratis Oral-B tandenborstel. Vergelijk, kies en bespaar op zorgkiezer.nl. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Nou, na die tip van Kras liepen we het pad af. Tot je helemaal niet meer verder kon. En jongens, wat een uitzicht. Nou, er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Boek nu je mooiste reis voor de beste prijs. Bekijk ons aanbod op kras.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorden Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar ben al je meesten druk dwaan, maar al die kabels en storingen en weet ik weet wel volken, maar het komt al even goed. Ja, jij draait bij. En dan moet je even roeien met de riem die je hebt. Maar Noorderwind heeft een heel soort. Hey, je bent van een jongere generatie, de Nits, zei hij dat woord? Eerlijk zijn, nee. Dat ben van mijn jeugdhelden, die hebben we straks hier. Oh, nou, dat is dan wel heel erg mooi. Lotte Broersma, prachtig mooi, Friestalig noem ik even dwaan. Berend Riemersma is hier nog, dus Jos Hartenveld zit nog een noemen dwaan. Wij zijn al lang net kleren in de gaten. We draaien eerst even een nummer. Die komt van Douwe Bob, jawel. Ergens in de 40 met Frieske roots. En hij had het to shine. Some people hit you from behind.
Douwe Bob en Shine. Mooi nummer. We draaien het is allerlaatst al even van Noorderwien in dit hier in ieder geval. Volle show. Het is een beetje we bibbelen uitpraatshow, protte live muziek, maar we moeten natuurlijk dingen wel even uitlezen en waarom we meestal uitnodigen. En Lotte Broersma, zij zongt al een hele tijd en zij verrassing, wie het net echt grut, maar kwam mij een prachtig mooi Friestalig nummer op de prop. En dat had alles te krijgen met theaterstuk De Bestemming. Even door dat theaterstuk voor de mensen die dat mist, wat verstek je dat? Ja, dat is een stuk dat speel je in Minnesgear. En ik werd vregen om daar een mooi te spelen, maar ik kon toen net dat ik speel in de Wilde Boerinnen in Drielt. En toen werd mij vregen, was dan wel een stuk of een versje inzongen van het nummer, dat werd tijdens het stuk draait. Nou, daar is een clip onder maken en dat had Jim cameraman Jorrit Meijsma filmen. Jorrit, bedankt! Yo. Hoi! En daar ga ik het toen erin zong en dat nummer woen ze graag uitbrengen. Ja. En dat werd ineens heel bekend. Dus het wordt op radiostations draait en het zit op YouTube, Spotify, dus dat gaat hartstikke best. De teksten en muziek van waar komen die? Ja, het is officieel nummer van Stef Bos. Ja. Ik heb je lief. En CB Oostema had het nummer Fries tekst opmaken. Ja. Dus, is het een dreegnummer voor Duim te jongen of juist net? Nou, het is wel een oornummer voor mij te zong. Ik zong vaak wat een andere stijl. Ja, dus het is voor mij inderdaad wel wennen. Maar Berend zong heel vaak wat country. Ja. Maar het is wel een heel mooi nummer. Dus leuk om te doen. En pro reacties natuurlijk. Alle hoeken. Iedereen had het. Nou, iedereen had het erom. Maar er werd wel praat. Een hele soort. Daar ben ik heel van de meeste gaan delen. En stem op Frieske Top 100. Ja, dus ik had wat stem kregen. Dus, Niet eens in dat geweld. Ja, precies. Maar wel heel leuk. Ja, er komen hele leuke dingen op aan. Dus, leuk man. Ja. En voor de rest nog een product dus. Voorstellings. Met Berend op paard. Ja, een heel soort met Berend op paard. En Lots of Beer ben ik bekend. En dat gaat hartstikke best. En binnenkort komt het stuk Elk Sinus weer in. En dat denk ik wel mooi spelen. Dus het gaat hartstikke best. Leuk man. Het is nooit met een mooie. Maar doe eens het live aan. Dat klopt. Ik zal een poging wagen, ja. Komt-ie. Lotte Broersma live in Noorderwien. Ik zag op mijn skareerd verkleuren en ora wiest op de sleur. Ik zag ik mensen zonder dremen, zij vluchten de toon en de mineur. En maar die ontevreden houding jaagde haar terug aan de stegen. De august komt gauw dichterbij, maar hij had een medicijn. Ik ha hem lief. Ik zag hem leven in mijn lippen, als om het even waar. Ik ha hem lief. Ik zag hem leven in mijn lippen, had het kind. Wat ik zie ze wel, door krijgt me een trouw. En kom ik een dichter, dan wie het dichtje om mijn nocht. Wie is maar dichtbij, en sjofs dezelfde ster. Dan zit ik in mijn het, en dan ben het staan bij mij. Want ik ha hem lief, ik zag hem leven in mijn leven, als om het even waar. Ik zag hem leven in mijn leven, had het kind. Ik wilde helpen, liefste. Altijd kind, leven liefste, elke dag. Ik zocht die leven liefste. Wat een stem, wat een mooi nummer, mooie tekst. En gelukkig dat jonge mensen met de Friese taal natuurlijk broeken ervoor. Clara, is je nog een beetje lekker te bespelen? Heerlijk. Ja, heel fijn. Genietje. Mooi zo'n famke erbij. Helemaal lekker. Ja. Maar hoe vaak ga je hem nou opvieren eigenlijk? Dit is de eerste keer. Serieus? Ja.
Oh jee. Ja. Oh, dat wie echt... Ja, een primeur. Je hebt nog een microfoonstoring gekregen. Ja. Dikke stress. Ja. Ik vond het mooi. Dankjewel. Wauw. Komt je nog een vervolg op Tinkst of net? Ik weet het net. Ik hoop wel dat ik nog een koorstklein werden zou noemen. Ja, toch? Ja, dus ik ging gewoon terug. Ja. We zijn nog net van die oren. Dat is ik bij een positieve ondergrond. Want ik is nog heel op een kruk zitten. Dus hij zei, Berend, daar ben ik vaak mee op een paard. En die had ik weer naar je werk uit. Dag Berend, hoi. Hey, goeiedag. En toen zei hij, ziet ze van, nee, dan wil ik wel mee. Ja, dat wil ik ook wel. Niks te doen van orde, nee. Nee, ik dacht ik neem alleen mij. Ik ben mooi, is de best man. Berend neemt vanzelf zien nummers op bij mij. Ja. In de studio. En de single die de Berend had, dat is een lekker stevig nummer. Nou, dat kon nou even al je net. Maar we zijn nog wat iets voller te maaitje. Ging wel even mij. Ja, nee, ik ben altijd blij met hem als gast. Ik ga hem graag hier in de studio. Vertel hem het verhaal van het nummer. Walking out of the door. Het klinkt een beetje dramatisch. Ja, dat klinkt het wel, hè? Waarom voor? Doe of door? Wat zeg je? Nee, ik heb het eigenlijk dat is in een relatie zit, wees je eigenlijk net klaar voor business, maar. Ja. En nou, dat is dan voor de zelf kiest en om de wijde wereld in. En dat eigenlijk. Zing het van je af, zoek je. Ja. Zit eigenlijk best bij hem de studio in West. Ja. Je hem doet nou eigenlijk op een akoestische manier. Als we die plaat opzetten, wordt het dan meer een bandnummer? Ja. Er zitten alweer instrumenten bij. Ja. Gitaar en die had iets en Peters van die spelen. Ja. Hendrik Zijnstra drumt. Nou, en waar we trainen en nog dingen spelen. Dus dat is een beetje ruiger. Beetje ruiger. Komst in 2009, maar waarom met de band? Ja, dat op? Ik zeg zo wel even een heb ik sturen. Ja, als ik geen keuze, maar het gewoon komen, vind ik. Ja, vind ik kijk, Mut van Willem. Ja, wat pikje, hè? Levensgevaarlijk. Goed, jongen. Mooi als de best. En altijd hier is, wat we met live jaren in akoestische vorm dan. Maar graag iemand van Berend Riemersma. Sinaia, zeg go! Don't wanna be lonely, but I wanna be free. I wanna make choices been made by me. I don't like the games you play with me. So I'm walking out that door. I ain't your lover no more. I was too young to understand, to know what love was, to be your man. I wasn't ready to share my life, so I'm walking out that door. I ain't your lover no more. I didn't mean to hurt you, that's all I can say. If it makes you sad, I'm sorry, but I need to find my way. Didn't mean to hurt you, that's all I can say. If it makes you sad, I'm sorry, but I need to find my way. I don't want to be lonely, 'cause I want to be free. Let me be the person I always wanted to be. I live my life the way I want, so I'm walking out that door. I ain't your lover no more. I ain't your lover no more. Wow, walking out that door. Berend Riemersma
Fantastisch, met behulp van de familie Broersma. Om het zo maar zo nu het is er ook nog tussenin, jongen. Ja, zeker. Ja. Dat is levensgevaarlijk. Ik ben blij dat het klaar is. Ik vond het een heel mooi nummer. Jongens, volgende keer graag meer. En dan graag ik met de band, zullen we dat zo opraden? Ja, prima. Even hoe het nummer. Te downloaden op de normale manier inmiddels? Ja, iTunes, Spotify, YouTube. Dus het wordt nog eens wat. Ik vind het voor mooi. Best een goed talent. Dankjewel, jongens. Dankjewel. Dames en heren, applaus voor Berend Riemensma. Nogmaals, walking out that door. Ik ga even naar de bar. Want ik kan er even een wisseling wezen. Voor Jos Hartenveld, die zal nog één optreden. Bij mij zit Rob Kranenburg. Heel goed, heel goed. Ik zeg jouw achternaam steeds verkeerd, maar die gaat nu goed. Ja, Rob Kranenburg. Je bent net in de auto gestapt. Je komt uit Arnhem richting Leeuwarden. Want je hebt een bijzonder verhaal. Ja. Nou, vertel het zelf maar even. Ik ben druk bezig met een fotoboek aan het samenstellen. Over de tijd dat ik voor Herman Brood gewerkt heb. Licht gedaan voor Gruppo Sportivo. Zijdelings met Zuide Buster te maken heb gehad. En we zijn druk bezig om een fotoboek van 300 pagina's samen te stellen. En dat in samenwerking met alle muzikanten, crewleden die daarvoor gewerkt hebben. Onder andere ook een van jullie techneuten hier. Ja, want zo komt de link van Arnhem naar Leeuwarden. Frans Sorteerders, steun en toeverlaat voor dit programma. En jarenlang Rodi geweest, ook met Herman Brood. En jullie kennen elkaar goed of zaten jullie in verschillende periodes? Nee. Ik heb Frans van 86 tot 88 meegemaakt. En, hoe was hij? Gezellig. Ja, zoals hij nu nog steeds is. Ik hoorde in wel nog een oude bronpot. Een beetje mopperig, maar wel ontzettend gave collega. Daar ben ik heel eerlijk in. Maar ik begin ook te mopperen hoor. Dus 50 plus dingetje. Als je op een gegeven moment wat ouder wordt, dan gaat dat zeker gebeuren. Maar hij is, het was een goede collega, een goede geluidsman. En ik ga ervan uit dat hij dat nog steeds is. Hey, dat fotoboek, 300 foto's. Ja, 300 pagina's op A4 formaat. Dus er komen duizenden foto's in. En korte verhalen, anekdotes. En gewoon foto's die eigenlijk nog nooit iemand gezien heeft. En wordt het vooral Rodi-verhalen van achter de schermen? Of juist ook over de artiesten en de band? Beide kanten. Gewoon, ik heb foto's van backstage-foto's, hotelfoto's. En daar staat iedereen en alles op. Dus iedereen komt echt aan de beurt. Hoe kwam je erbij? Ik heb gewoon heel veel materiaal verzameld in de loop der jaren. En er zijn eigenlijk geen echt leuke fotoboeken uit die tijd. Alle boeken zijn een beetje, voornamelijk letters. En dit wordt gewoon echt een fotoboek met korte anekdotes. En ik denk dat dat echt is waar fans op zitten te wachten. En muziekliefhebbers. Ja, dat denk ik ook. En daarom ben je hier ook. Want alles kost geld. En zeker als je het een beetje knap en mooi wil doen. Want je wilt er natuurlijk een mooi boek van maken. Ja. Je kunt wel de steun gebruiken. Ja, klopt. Nou, we zijn bezig met een crowdfunding om dat boek voor elkaar te krijgen. Kijk, als ik dat niet doe, dan gaat dat boek straks 80 euro in de winkel kosten. En dan gaat niemand dat kopen. Nu met de crowdfunding kan ik het voor elkaar krijgen dat 29,95 gaat kosten. En dat is dan voor iedereen nog betaalbaar. Hoe kunnen we je helpen? Door naar voordekunst.nl te gaan en te zoeken op Rob Kranenburg. En dan kom je vanzelf bij de pagina uit. Er staan hartstikke leuke foto's al op, leuke filmpjes. En je kunt daar een donatie doen. Kan tot 10 januari kan dat. En dan hebben we de 100%. En dan gaat in oktober volgend jaar is het boek er. Wat een spannend verhaal, uiteindelijk al, om de boeken te krijgen. Want ik weet hoeveel geregeld en georganiseerd dat is uiteindelijk. Wat wel aardig is dat, volgens mij de gemeente Arnhem heeft gezegd... dat je een bepaald percentage hebt. Doen wij de rest? Sterker nog, de provincie Gelderland. Of de provincie Gelderland? Ja, gaat 30% subsidie geven. Dat is toch een bedrag van 3450 euro wat ik van ze krijg om het boek te realiseren. Dus ik heb nog 25% nodig. Dus mensen, ik zou zeggen, doneren. Nog één keer, het adres, internet, waar moet ze wezen? Ja, voordekunst.nl en dan zoek op Rob Kranenburg en dan kom je vanzelf op de pagina terecht. Dat kan niet missen. Vind ik mooi. Succes, joh. Oké, hartstikke bedankt. Je kent een stipje. Een mooi verhaal via Frans Sorteerders. Ik ga naar Jos Hartenveld, Eddie Mulder en Willem mij de Witte Hoen. Zoek haar ze willen. Has voor ik een beennamen. Ja, zeker. Hoe heet die? Luna. Luna, hartstikke mooi man. Jos, we hadden even nu te komen helpen, want de visie krijgt, er was optreden met Eddie als Two Faces. Is nog een nummer aan. Ja. Maar dat is Jos Hartenveld. Ja, dit moet ik noemen daar jongen vanwege mijn vrouw is overleden. En ik wil eigenlijk alle muziek bij uitvaart wil ik eigenlijk zelf zingen. Maar dat is net leuk. Ik heb wel heel veel zelf zong of opname samen met Willem op piano. Maar dit versje, hier kon je het niet meer voor. Want ze wie zeg maar in één keer wie is het net meer. Dus en toen zijn we van Eddie die dat versje op de uitvaart die zei, goh, wat een geweldig versje. Dus we hebben een beetje ongepast, kwaad maken en de tekst een beetje ongepast. En dit is het nummer van Sam Brown en John Lord. En dan hadden we altijd toen we heel wat verliefd waren en dan waren we snijden mee aan, dan waren we wekker. En dan hiek ik de stereo, hiek in de slaapkamer staan, ouderwets, zat een man dat. En dan dat versje op, zo. En dus
dat had voor mij een heel belangrijk veske voor u wie dat. Wie uw veske echt een beetje. En dus ja, heel fijn dat we dit mee spelen hier. Heel fijn dat het met u delen wordt. Dank u wel, Jos. Live in Noorderwien.
Prachtig. Asus de Nits. Als je zoon de baan van zijn leven aangeboden krijgt, zeg je natuurlijk doen. Ook al is dat aan de andere kant van het land. Je weet dan dat hij niet vaak meer op de koffie komt. En dat is moeilijk als je alleen bent en niet snel contact maakt. Dit is het verhaal van mijn zus Vera. Daarom heb ik mezelf voorgenomen dat ik eens per week even bel of bij haar langs ga. Iedereen kan iets doen tegen eenzaamheid. Kijk op 1tegeneenzaamheid.nl. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando. Koken, baden, genieten. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. Oh, Sani direi. Oh, Sani direi. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani direi. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Nu bij Sani Direct. 40% korting op badkamers plus gratis wandcloset. Al 90 jaar maken wij bij AVEK de heerlijkste bedden voor u op maat. Het motto van onze Friese paker Roelf, arbeid, vlijt en kwaliteit, staat voor ons nog steeds voorop. Wilt u ook wegdromen op uw eigen comfortabele AVEK boxspring? Profiteer nu van onze gratis topmatrasactie en kijk voor de dealers op avekbedden.nl. Sliep jou ook het liefst in jouw eigen AVEK-bed op maat? Sjoch dan bij Kapinga Woning in Boetenpost, Homecenter in Wolvergeer en Meulen en Baarsma Quality Beds in Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus, het laatste stuk van Noorderwind Live. En het laatste uitsturing van 2018 vieren voor het feestje met de Nits. Maar eerst het Nijs de provincie met Karen Bies. Het is 4 minuten oer 11:00. Bij een eenzijdig auto-ongeluk bij Jesterwoude binnen van een morgen 2 mensen om het leven kwam. Het ongeluk badde op de Schottelenburgwei. De auto weer van de dik rekken en in de berm bedarren. De andere 2 inzittenden ben verwoenen naar het ziekenhuis gebracht. Troch het technisch onderzoek naar de oorzaak van het ongeluk had de dik bij Jesterwoude een skoft Ausletten West. De dik is nou weer vrij. Nina Hiddema wordt per 1 januari officieel benoemd als de verste directeur van Omroep Friesland. Ze was in maart al interim-directeur als opvolger van Jan Koster. Het weer voor Hiddema een roezig hier. Na een rugzaak was het oorskiernaam van de haatredacteur. Nina Hiddema oer haar eerste tijd als directeur van de Omroep. Ondanks de onrust heb ik het toch een bijzonder halfjaar gevonden. En er is een hele grote positiviteit en een heel groot enthousiasme en heel veel passie om binnen deze omroep. En dat is gewoon heel erg leuk. Dat is gewoon heel goed om te merken. Het wie een goed hier voor het Iepenlofmuseum de Spitgate in de Harkema. Deze week konden ze de 20.000ste bezoeker ontvangen tijdens de Snertkuiertocht. Het wie een meer als orenjeren en ze komen uit het hele land bij. Mogelijk had het culturele haardstad hier ik maar te krijgen. De Spitgate draait op vrijwilligers en zonder subsidie. De Spitgate liet zien hoe mensen in deze omkrieten jettiets in Jermoede libben. Voor skipper Jan Almoes, kapitein van de veerboot naar Skilge, is het een bijzondere dag. Na 26 jaar vaart hij zijn laatste oertochten voor rederij Doeksen. Almoes zal haast maar pensioen en werd daarom jood in het zintje zetten. Hij had altijd genoten van zijn werk. Maar één moment weer wel heel speciaal. Jan Almoes. We hebben een keer een geboorte aan boord meegemaakt. Dat is goed afgelopen en dokter Verschiedi heeft de geboorte gedaan. Moeder en kind die konden in
Harlingen gewoon aan boord blijven en die konden weer terug. En dat is goed gegaan. En dat deed ons wel wat, mij wel wat, want als je dan een bakboord aan de ene kant bouwvakkers op klompen binnen hoort komen en je loopt langs de ziekenboeg en je hoort er een kleintje huilen, dan is je dag echt wel weer goed. Het waar dan nog, het is bewolkt en mistig, het is dan 8 graden. Morgen ik meest bewolkt, dan zal het 9 graden wezen. In de nacht een beetje ruim. Snij bewolking, maar ik zinnen en het wordt dan 9 graden. De ierweek zal blijft het droeg en restig waar, maar opklarings. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Met Univé Zorgselect bieden we een goede zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bovendien heb je de vrijheid om te kiezen uit losse modules, zoals fysio en tand, of uit ruime aanvullende pakketten. En dat al voor €105,85 per maand. Kom langs in een van onze winkels of sluit nu af op univé.nl/zorg. Univé, daar plukt u de vruchten van. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe gitaar, drumstel of zangmicrofoon. We support your stage. Bax Music. Goeie zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bij om de hoeken. Univé. Bax Music vind je in Goes, Rotterdam, Amsterdam en Antwerpen. Bax Music. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvega, bij Kapega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Ja, nog een liedje hoe dat ik in mijn Noorderwien live het muzikale dwarsplein van Friesland aan mij op de achtergrond. En dat vind ik zelf heel bijzonder. Vandaar dat we er gewoon doorheen praten met de Nits, jeugdhelden. Dan kiezen in bij de eerste editie van het Waterrock Festival in 1988. En toen werd het eigenlijk al gerenommeerde naam. Ze doen het nog steeds. Jong in de harmonie zullen ze spelen met z'n treien. De vaststelling heet Angst. En dan gaan we aan hoe praten. Maar ze zullen aan zich nog spelen, de drie heren. Maar zij maar nog even soundchecken. Dus kunnen wij mooi even praten met Einte en Wil. Dag Einte. Hoi. Alles goed? Je best. Jongen van de Hangout. Klopt. Wat was toen nog met Wil hier? Nou, Wil... Vertel het eens even. We hebben samen... Wil heeft een concert georganiseerd komende zondag. Samen met Jake Dogs en met de Hangouts. Stones Clearwater Revival. Ja, leuk man. Wil, alles goed jongen? Ja, prima. Wil van der Sloot, organisator van concerten. Wat is Game Dwaasnijn? Wij hebben een oudejaarsparty, zei het maar naam, omdat het een buitengewoon leuk feestje wordt. Om op de ene laatste dag van het jaar en op een snijde mee, dus een matinee. Waar game dit waan? In de cultuurfabriek Kooiaap in Ouderleijen. Leuke plek. Ja, super mooie locatie. Mensen die kennen van een verschillende optredens van singer-songwriters, Amerikaan hoofdzakelijk. En aan het eind van het jaar hebben we gewoon even lekker de beuker in met Creedence en de Stones. Nou ja, deze man die in het wat vertrouwt zichzelf. Hè? Ja, we kennen de Hangouts zeer goed. Friesk-talig ooit ik nog best, maar wat game Snijderman, wat voor set zet je hem del? Ja, jaren 60, 70 Stones set. Van de bekende hits. Honky Tonk Woman, Jack Flash. Niet te ingewikkeld, gewoon lekker spelen. Zo is dat. Hoe is het met de band? Ja, best. We gaan ook weer met eigen nummers bezig. Hebben ook wel heel veel zin in het komende jaar. En dit erbij. Dus, Still going strong. Ja, zeker weten. We hadden ook een beetje beeld bij. Let hem even zien, Wil. We hadden een mooi poster van de oudejaarsparty. De uitsmieter van 2018 zit erop in de Ouderleijen. Dus Rolling Stones, Creedence, Clearwater Revival, van alles te doen dus. Komt er wat bijzonders bij? Of is het gewoon lekker een peeltje pakken, lekkere muziek op achtergenomen? Ja, precies. En nou ja, een lekkere warme hapje erbij voor het lui die om 6 uur hier alweer zin wat hebben. Dus complete matinees. Leuk man, ik is lekker naar hierin dus. Ja, absoluut. Ja. Wat is daar even bij komen? Precies, nou ja, we hebben van begin van fjouwen tot zon ongeveer. Dus nou ja, dat moet dan gewoon leuk om de volgende dag een beetje fit te wezen. Absoluut. Ja, met de olieballen erbij. De Nits, hè?
prachtig. Ik heb het sentiment. 40 jaar onderwijs, die man. Ja. Ongelooflijk, hè? 40 jaar bezig al. Ja, een van mijn helden zit je Rick, Robert-Jan Stips van de vroege Super Sister. Hè? Ja. She Was Naked. Oeh, god, ja. Geweldige herinneringen. Ja, en Henk Hofstede natuurlijk. Dus wat dat betreft. En ik ben er zeker Rob Kloetek net 40. Ze ben nog even dwaande met de Soundcheck gewerkt. Dat je bij zo'n live programma. Ja. Goed zo. Dus joh, nee, plaat. Ja, daar was zin in. We zijn druk met eigen nummers bezig. Dus, een beetje het Stone-stijltje? Ja, dat blijft er wel in zitten. Ja. Goed. Ik zal eens even zien, heren, Martijn. Zit ik naar de band, jongens? Wat doen we met de nits? Martin nog soundchecken? Ben die clear? Dat is altijd de vraag natuurlijk. Kijk mooi even naar Bob de Boer. Die zit hier lekker op een bank. Hoe ver ben we? We zijn er bijna. We zijn er bijna. Hartstikke mooi. Bob. Ik kreeg van jou de cd even. Hij is mooi, hè, van de nits. Angst. Ja, Angst. Ja, de laatste cd. Ja, dit is, ik vind het echt een van de mooiste die ze gemaakt hebben de laatste paar jaar. Ja, dat is echt fantastisch. En ik weet niet of er vanavond nog ruimte is, maar het is echt de moeite waard. Het is een prachtig programma. Het is prachtig qua show, lichtgeluid. Het is echt genieten, dit optreden. Het wordt heel mooi vanavond. Leuk dat je er even bent. Bob de Boer, met zijn eigen huiskamerconcert. Ik ga naar de nits. Bestuurder wat zenuwachtig. Ja, dat krijg je als je oude jeugdhelden ineens te gast krijgt. Ook oude herinneringen van mij weer bovenkomen. Want jou zal het niet veel meer zeggen, Henk Hofstede. Ik ga echt op je knieën voor je. 88, we hadden een festival in Friesland, ergens in de weilanden. En jij riep maar één ding. De Dream. Ja. Jij weet het beter dan ik. En er kwam net iemand bij me, die was daar ook geweest. En die zei, de nits kwam 1 keer terug. 2 toegiften. Nog een keer terug. Totdat de manager zei, ja, nou is wel mooi geweest. Ja, dat doen we. Waren jullie altijd niet zo te houden? Hoe zit het nou? Nee, het hangt ook van het respons af. Hè. Als men blijft gillen en klappen, dan blijven wij ook spelen. We zijn nogal makkelijk op dat gebied. 44 jaar onderweg. Nog steeds zo bezig? Nog steeds niet te houden? Nou, wat je nou net zegt over dat gillen door het weiland met het Dream, dat is iets minder geworden. Maar het zou ik toch wel kunnen. Wel dat enthousiasme, die passie? Ja, absoluut. Dat is, we zijn een band die natuurlijk met passie speelt. Altijd gedaan. En als dat er niet meer is, dan zal je ook ons niet meer zien. Dan gaan we niet meer spelen. Maar we spelen overal. We spelen over heel Europa. En het gaat ook wel heel goed. En het is ook steeds weer spannend. Dus dat verliezen we niet. En vanavond. Ja, de harmonie. In de harmonie. Dus dat ook nog. Gaan we straks over praten. Ik wil jullie uitnodigen, want jullie zijn hier in de studio. De instrumenten zijn gesoundcheckt. Ja, dit is een live programma. Straks praten we er nog even over. Okay. Maar ik wil toch graag jullie vragen om een aantal live nummers te doen. Welke beginnen jullie mee? We beginnen met JOS Days. Die Mike, ze staan zo'n wel een klassieker nemen. Dames en heren, de nee! One monument is still standing between 2 football fields with the names of the men that were killed on the battlefields. They were the centerfold, keepers and back. They thought they were weird. It's a family tradition to play in a football team. I have nephews dumb but tall who still feet first kicked up ball. I've got flat feet, my knees are weak. They all thought it was time to start my cheerless days. My cheerless. Last war in this country, the fighting lasted 4 days. Between the names on this list, I see one name again, yeah. My age and my first name. You thought it would win like it is. Cheerless
those days. These jails days. Er waren 18 spelers voor dat ene jongensteam. En ik had 1 kans in 1 wedstrijd om mijn kunsten te laten zien. Viel uit de boot, was veel te bedeesd. Viel buiten mijn familie met mijn jailsvrees. Met een jailsvrees. Ik kan best leven zonder mijn voeten. Ik heb ook niet veel onder de knie. Maar mijn hoofd kan ik niet missen. Als je altijd wint, ben je een verdette. Als je soms verliest, een held. Dankjewel. Is het oké? Ja, joh. Another car is stopping for gas. Be careful with that burning match. The radio is playing Nat King Cole. Nat King Cole sing. Another stranger turns to real. I stay behind in silence and feel the all and overall is all that's left for me. All left for me. Better late than never. Here come the sunny days. I keep my eyes wide open. And all I say is yes, yes, yes. Yes, yes, me too. I'm ready for a kick in the back. I'm ready for another hopeless ring. I'm ready for a night so long and black. So long and black. Better late than never.
counting cars, the magazines and candy bars, and everybody's driving home, their home, home before dark. Dankjewel. Oké, dan gaat hij dan. Toch? I was born in the belly of bricks, where the river runs high above the rooftop. I was waiting for the cars coming home late at night from the Dutch Mountain. I was standing in the valley of rock, up to my belly in an early fog. I was looking for the road to a green painted house, still standing in the Dutch Mountains. In the Dutch Mountains. I met a woman in the valley of stone. She was painting roses on the walls of her home. And the moon is a coin with the head of a king and queen living and dying in the Dutch mountains. In the Dutch mountains. I lost the button on my shirt today. Fell on the ground, it's rolling away. Like a trail leading me back to the Dutch mountain. In the Dutch mountain. Met a miller on the back of a cow. He was looking for the wind, but he didn't know how. I said, follow the cloud that looks like a sheep to the Dutch mountain. In the Dutch mountain. Oké, ik denk we krijgen er nog in. Hoop ik in ieder geval. Oh, fantastisch. Okay. Geweldig. Nooit klaar met dit nummer geweest? Eigenlijk niet, nee. Het is, we doen er ook altijd iets mee. Zodat we het zelf gewoon kunnen doen. We spelen het nooit precies hetzelfde. Zo, nu was het ook weer even een paar andere dingen erin. Het is heel belangrijk. Vanavond, Angst, Harmonie. Wat kunnen mensen verwachten? We hebben een nieuw album, Angst. Daar spelen we alle nummers van. Maar daartussen de oude bekende, zoals dit natuurlijk, Dutch Mountains. Maar ook wat onbekende oude nummers van de Nits. 22, 24 liedjes.
En een heel bijzonder decor. En wij zijn er. Dat is vooral heel belangrijk. Dat ik wel genoeg, hoor. Je niet vergeet. Nee. Even toch het verhaal achter angst. Want dat zijn eigenlijk verhalen die... het zijn verhalen die... gebaseerd op de verhalen van je moeder eigenlijk. Ja, mijn moeder is 94 en haar geheugen, haar lange termijn geheugen is geweldig. Korte is er bijna niet meer. En ze vertelt veel verhalen over haar jeugd, haar meisje zijn, maar dat was tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dus die verhalen die komen boven. En tijdens het maken van het album heb ik die gewoon opgeschreven. En die zijn in het album terechtgekomen. Dus een heel groot gedeelte zijn de herinneringen van mijn moeder en natuurlijk haar familie, haar grootouders in Amsterdam-Oost tijdens de oorlog. En het zijn geen hele dramatische verhalen, maar wel het leed van alle dag. Het tijdsbeeld. Het tijdsbeeld van... en waar generatie... Ik ben van 51. Dus wij zijn een beetje opgegroeid met... een beetje in de schaduw van de oorlog. De familie had het altijd over de oorlog. Dus ik weet er eigenlijk heel veel van door die verhalen. Maar ze worden zelden, behalve natuurlijk in de literatuur... worden ze zelden opgeschreven in popliedjes. Het gebeurt maar... het is dat we tijdens de JOSD's... komt natuurlijk ook heel even de oorlog voor op het oorlogsmonument. En de spelers die omkwamen van Jos. Maar het is eigenlijk maar heel weinig dat er over die periode... die voor ons zo belangrijk is geweest ook... in de muziek terechtkomt. En met dit album hebben we dat... En het album groeit ook vanuit de oorlog, vanuit de bevrijding... naar onze tijd. Onze tijd met Duitsland ook weer. De Nits gingen er begin jaren 80 al naar Duitsland. En eigenlijk eind jaren 70. En speelden we in Hamburg. Dus wij hebben ook, vreemd genoeg, hebben wij een soort liefde voor Duitsland weer gevonden. Iets wat onze ouders heel moeilijk vonden. Er waren gewoon ouders die niet eens met vakantie gingen in Duitsland. Die eens door Duitsland reden. En terecht ook. Maar wij hebben eigenlijk dat land weer ontdekt met al zijn interessante plekken en schoonheid. En muziek natuurlijk, Kraftwerk. De Duitse elektronica speelt een belangrijke rol in onze muziek ook. Dus daar gaat het album ook over. Mooi verhaal. Vanavond in de Harmonie. Ik sluit al vast af van de mensen van de radio. Dank u wel voor het harken in Divi Noorderwiel Live 2018. We gaan voor de opnames van Snij nog even terug. Heb je nog één nummer? Ja, we hebben door jouw verhaal eigenlijk over mijn wangedrag met de Dream. Ja, mooi gedrag. Ja, het was eigenlijk omdat ik kende Pieter Verhoef. Ja. Die kende de hele band. Hij kwam vaak naar de concerten kijken. En Pieter maakte toen de Dream. De Dream. Ja. De Dream. En wij maakten ook het nummer, het heet ook The Dream. En het was onze droom. En Pieter maakte zijne. Dus vandaar dat ik een beetje uitbundig was in het veld. Gaan we spelen. De Dream, dames en heren. Verhaal 1988. Hij hier ooit keer praten. De Dream. The Dream. Pieter Verhoef. De Wie Noorderwiel live van de radio. Wij gaan toch even op televisie en internet. Net is live in Noorderwiel! I was walking down a sunny street in town in a dream. She was standing in the shadow of a tree in a dream. In my dream. She invited me inside her house to see the walls were black and white, just like a woodcut printed down in a dream. In my dream. Halloween is turning. Halloween is burning. Halloween
table was a box of mica where I could see through. She said ruby, I said red. To me it looks like honey, just like your skin too. And the girl say beat do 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 Henk Hofstede, Rob Kloet, Robert Jan Stips, Nits. Heren, het was mij een grote eer om jullie te mogen ontvangen in deze studio. Tot de volgende keer wat mij betreft. Heel veel succes. Dankjewel. Super. Dat we nog weer live, dames en heren. 2018, de laatste dus. Mijwerkers, Elsen en dit. Dit programma in ieder geval een warm hart nadraagt. Dank u wel voor het zien, het mijwerkje. En ik graag het nieuwe week 2019. Hoi. Wauw. Superman. Ja, dankjewel man. Daar word ik heel blij van. Oké.
De Glitter Willow en Highlighters gong op de to de Twambank bij de winkel van Jantines Veneboer. Uiteindelijk zijn er zo'n 50 nachtbrakers op de winkel aan. Als gevolg van de droogte is dat grondwaterpeil nog heel dit viersen te leeg. Ik mag wel even iets gaan halen zo. Hè?